Als je dat nou leven beleeft, ik ben nu al 82. We hebben, laten we zeggen, we hebben samen, allemaal samen de mensen hebben iets groots gemaakt met de voetbalsport. Ons stamnummer 282, dat is een emotionele waarde voor ons, voor elke supporter van Lokeren. Dat dragen ze in hun hart, dat is onbeschrijfelijk. Dat voor hen bestaat er niks anders en als een echte supporter van Lokeren. Een 282, dat draagt je op je trui, dat draagt je in je hart, dat draagt je in je ziel. Dus het emotionele aspect voor elke supporter van Lokeren is hier onbeschrijfelijk. Het is 1907. Lokerse kinderen spelen op straat. Wellicht ook voetbal. Liberale studenten richten dat jaar een voetbalclub op. Racing Club Lokeren wordt geboren. Het waren vooral begoede mensen. En die hadden een terrein van... De zoon, de voorzitter was de zoon van een fabriek van Kokkes. En die heeft een grond op de Bergen Driest in beschikking gesteld. En die kozen toen de kleuren blauw en wit. En iedereen dacht later, vroeger altijd, dat dat de kleuren waren omdat ze liberaal waren. Maar dat was toen de mening dat die kleuren blauw en wit waren van de stad. En dat was een vergissing die ontstaan was bij tekeningen en een schild dat ze gemaakt hadden in de stad Lokeren, waaronder blauwe fanjonneke zongen, blauw-witte fanjonneke zongen. Ook het allereerste supporterslokaal is op de wijk Bergen Driest. De Edele Handboog is een legendarisch Lokerscafé. Om het kort te zeggen, dat was een café en dat was een lokaal. Daar kwamen die jonge mannen allemaal samen. Hè. En naar het schijnt, er kwamen meisjes die, ik heb zelfs mijn moeder nog horen zeggen, die breide kousen voor de spelers of die flanellen lijfjes met een band op voor de atletiek. En voor de, die leefden erin mee. Hè. Een van die spelers die had er kennis gemaakt met de dochter uit het café. En... op een moment geraakte net af. Jaloezie, wat heeft er tussen gezeten? Ik weet het niet. Hij geraakte net af. En die studenten vooral, hè, die halen de grap uit van een kakaas te doen en op een dorpel te gaan leggen. Vandaar kwam de bijnaam de bescheten dorpel. Racing is een initiatief dat volledig uit liberale hoek komt. Al vlug volgt een politieke tegenreactie. Een jaar later stichten de katholieken hun eigen voetbalclub Lokeren. De stad telt op 2 jaar tijd evenveel voetbalclubs. Ze spelen elk hun eigen competitie, maar staan ook wel eens samen op de grasmat. Kijk, de Rissing was een liberale inslag. Hè? En die trokken ook de arbeidersbeweging aan. Nogal snel. Maar de katholieken, die tijd gekend had, hè? De blauw en de zeven, dat was altijd strijd. Die hadden ook 2 harmonies, dezelfde katholieken hadden zelfs 2 harmonies. He, de Hermit 7 en de Rijkert 7, zo noemden ze dat. He. En de voetbalclub werd daartegen opgericht. Ja. Dus men mag niet achterwege blijven natuurlijk. En de politiek zat erachter. He. Het voetbal wordt een populaire sport. Maar de 2 clubs zijn aan de vooravond van de Eerste Wereldoorlog op sterven na dood. Tijdens de oorlog smelten ze samen. Racing groeit in Lokeren uit tot een populaire sportvereniging. Naast voetbal doet de club ook aan atletiek.
Intussen speelt Racing in haar gekende kleuren zwart en wit. De voetbalploeg verhuist naar de Spoelen en sluit aan bij de Belgische Voetbalbond. Racing krijgt stamnummer 282. Maar het succes werkt aanstekelijk. In Katholieke Hoek wil men toch weer met een eigen voetbalploeg beginnen. In 1931 wordt Standaard Lokeren opgericht. Ze spelen achter het café Normandie. Dat grasveld is al lang verdwenen, maar het gebouw staat er nog altijd. Heel wat jonge, talentvolle lokeraars sluiten in de jaren 30 aan bij Standaard of Racing. Onder hen Leon de Caluwe. Ik heb deel uitgemaakt van de eerste scholierenploeg die Racing Lokeren gevormd heeft. En dat moet in het jaar 1932 geweest zijn. Dan was ik 14 jaar en we speelden met nog straatploegen tegen elkaar. Hè. Ik woonde in de Brugstraat en we hadden daar een voetbalploeg. De Ring noemden we dat. De Zeelestraat, Lepelstraat, de Zand. Dat was ons plaats zo gezegd. En we speelden op de Bergendries tegen een ploeg van de Bergendries op het toenmalig plein van Standaard Lokeren. Er stond een zekere meneer te kijken, chique gekleed met een hoed. Dat was in een tijd, ik spreek van over 70 jaar. Hè. En ik kende die toevallig, dat was een zekere Herbert, een advocaat. Ik denk dat dat de zoon was van een toenmalige burgemeester. En op een zeker moment riep hij ons allemaal bij hem. Zegt hij, kom lekker allemaal hier. Ja, wij er 25 gasten van 10, 12, 13 jaar. Ja meneer, zegt hij, luister, ja, wij spelen wel. We hadden geen equipement of niets. Hè. Er waren er van die 25 misschien een stuk of 5 die voetbalschoenen hadden, die in een betere thuis hadden. Vaak komt hij, zegt tegen ons, kijk lekker jongens, ik zie dat je zich al de slacht geëquipeerd. Zullen we er allemaal voetbalschoenen wel, en kousen, en een broekje? Ja meneer. Kijk, ik ben van bestuur van Standaard Lokeren en wij gaan beginnen met de scholierenploeg. En als je daar wilt bijkomen, ga je dat allemaal krijgen. Nou ja, we zijn in principe van ja, had die meneer ons op diezelfde moment allemaal een lidkaart kunnen tekenen, hè? Dan waren we allemaal lid van Standaard Lokeren. Heel mijn, net van mijn generatie. Maar er kwam er niets van in huis. Hadden ze nu bij Racing Lokeren lont geroken of wat, ik weet niet. Die begonnen hetzelfde jaar met de scholierenploeg. Leon de Caluwe zal 22 seizoenen lang in de eerste ploeg van Racing blijven staan. Door de omstandigheden mankeerden in een bak. Leon, je kunt dat, zet het dan maar bak. En de rechtsen, dan de linksen. Ik zeg, ik heb 10 verschillende plaatsen gespeeld. Gedurende die 22 seizoenen, hè. Dat moet ik erbij zeggen. Hè. Ze noemden mij een all-round speler. Wat pijt jij ervan? Intussen belandt Etienne de Brouwer als bij toeval in het doel bij Standaard. Wij moesten een rolse gaan spelen. En die in een mortelmas, die weer, natuurlijk, die mocht niet mee. Die was zo zat, die mens, dat hij niet kon op zijn benen staan. Dus dat kon niet in de rol gaan zetten. En ik was 15 jaar, maar ik was dat juniorken. Maar in die tijd moest ik 16 jaar zijn voor een eerste ploeg te kunnen spelen. Hè. En dan hadden ze mij pas vervalst voor te kunnen spelen. En ik had dat er zodanig goed gedaan. Volgens de standaard dat ik er niet meer uitgegooid zijn. Hè. Het seizoen 37-38 is er één om in te lijsten. Want zowel Standaard als Racing spelen dat jaar kampioen. Standaard promoveert naar tweede provinciale. Daar zouden ze stadsgenoot Racing ontmoeten, maar die spelen ook kampioen. In het jaar 1937 dan hebben wij daar het kampioenschap gewonnen. De eerste keer. Dat was kijk, ja, een jaar of 1890 zeker al. Hè. En dan zijn we overgegaan naar bevordering. Hetgeen dat nu dus de vierde nationaal eet. Dat was in onze tijd bevordering. De kampioenen van Racing krijgen de overwinningsmedaille van hun voorzitter Laurent Kruid. Twee voetbalploegen die kampioen spelen, dat heeft Lokeren nog nooit meegemaakt. De hele stad en alle supportersclubs vieren feest. Dat was euforie, hè. Al die, dat waren fantastische gasten, hè. Tien Steyaert, Caluwe en allemaal, hè.
Dat waren niet alleen voetballers die deden atletiek, maar dat waren echt acrobaten, hè, dat leefden. En die kwamen daar binnen op Derbruggen, bij Bates, het Café Sport. Die waren er aan het duikelen, daar was een zaaltje aan. Hè. Die waren er aan het duikelen, die waren er aan het zot doen. Iedereen, die supportersclubs, dat leefden ermee met die mensen. Hè. Voetbal is niet alleen